Echtpaar dat dementerende buurman zou hebben opgelicht staat opnieuw voor de rechter. En Zeeland heeft een enorm lerarentekort. Dat en meer in ons weekoverzicht. Kijk mee, van dag tot dag. Maandag is begonnen met het herstellen van de verzakkingen op het Zeeuwse spoor. Er zijn verzakkingen gemeld over een stuk van 53 kilometer. En dat wordt nu stukje voor stukje hersteld. Het begon bij Rilland en Krabbedijken. Je ziet nu dat er een wagen hier bij ons in de buurt is. En die is ballast aan het storten. Dat zijn inderdaad de stenen die tussen de spoorstaven en de dwarsliggers in liggen. En daarna komt de grote wagen, dat is de Unimat. En die gaat zorgen dat het ballast wat er ligt en het ballast wat extra gestort is, dat hij daar eigenlijk met die pinnen in de grond gaat om te zorgen dat het ook weer goed onder de spoorstaven terechtkomt. Zodat het spoor daar weer stevig op komt te liggen. We hebben de afgelopen tijd, mede door de hevige regenval natuurlijk die er is geweest, sprake van meerdere verzakkingen. En die gaan we nu aanpakken. Hier in Zeeland is het in die zin wat erger. En dat komt omdat we te maken hebben met de ondergrond van klei. En het water stroomt heel moeilijk weg bij klei. Dus dan heb je wat meer verzakkingen. Maar je krijgt dus eigenlijk een beetje een golfbeweging. Zo moet je dat een beetje zien. In die zin is het niet ernstig, want de veiligheid is niet in het geding. Maar we hebben wel gelijk gezegd dat de treinen er langzamer overheen moeten gaan rijden om ook te zorgen dat dat veilig kan blijven gebeuren. De werkzaamheden zijn vannacht begonnen. Hoeveel afstand kan zo'n machine per nacht overbruggen? We gaan uit ongeveer van zo'n 3 tot 4 kilometer per nacht. Dat betekent, gezien het de werkzaamheden over meer dan 50 kilometer plaats moeten vinden, dat het een behoorlijke tijd gaat duren. Dat klopt inderdaad, ja, want we gaan eigenlijk kijken van het hele stuk tussen Roosendaal en Vlissingen. Dus dat is eigenlijk nog langer dan die 50 kilometer dat je noemde. Daarin waren de meldingen. Dus ja, we zijn echt nog wel even bezig. Maar zodra de grootste verzakkingen zijn aangepakt, kan in ieder geval waarschijnlijk die snelheidsbeperking eraf. En dan heeft het voor de treindienst geen gevolgen meer. De reizigers zijn niet blij met de overlast. Een heel gedoe hoor. Ik word eigenlijk toch elke keer boos. Laatst heb ik er ook 7 uur over gedaan om terug te komen. De extra reistijd kan oplopen tot 30 minuten. Ja, het is zeker frustrerend, maar je kan er niet zoveel aan doen. Dus ja, je moet er maar gewoon mee leven eigenlijk. Nou gaat het duren tot januari. Ja, dat is wel behoorlijk lang. Maar gelukkig de kerst zit er ook nog wat tussen, dus dan hoef ik niet zoveel met de trein. Dus ja, dat scheelt wel veel. Oh, dat meen je niet. Oké, dat is wel echt balen. Oké. En zeker ook dat er nu niks anders wordt ingezet qua NS-bussen. Dat vind ik ook echt schandalig eigenlijk. We troffen 1 reiziger die misschien wel wat in de melk te brokkelen heeft. Er zit enig rek in het begrip van mensen, maar het moet nu wel opschieten. Dat je op deze manier geconfronteerd wordt met regenval en daardoor een verzakking van het spoor. Dat zou echt niet moeten kunnen. Een collega van der Maas is ook druk bezig met ProRail om dat duidelijk te maken. Want dit kunnen we als Zeeland echt niet laten gebeuren. Dus dit lijkt me toch echt wel een gevalletje eens, maar nooit weer. Een aantal woningen in Bruinisse is tijdelijk onbewoonbaar na een brand. In het brandende huis aan de Acacialaan bleken kisten vol vuurwerk te staan op zolder. En dat zorgde voor veel consternatie. Het huizenblok werd ontruimd. Door dat vuurwerk moest de brandweer op afstand blussen. En zodoende hebben ook de woningen ernaast veel waterschade opgelopen. De bewoners moeten voorlopig ergens anders verblijven, blijkt maandag. De politie onderzoekt hoe de brand kon ontstaan en wat voor vuurwerk er nou precies lag. Voor het gerechtshof in Den Bosch is dinsdag een jaar cel geëist tegen een echtpaar uit Oost-Soeburg. Voor het oplichten van een dementerende buurman. De 48-jarige man en zijn 46-jarige vrouw werden in 2019 ook al veroordeeld tot 1 jaar gevangenisstraf. Toen door de rechtbank in Middelburg. Ze gingen toen zelf in hoger beroep omdat ze het niet eens waren met hun veroordeling. Hier woont de 85-jarige Co tot het najaar van 2015. 2 oplettende buurvrouwen zien dat het niet goed gaat met Co. Hij is vermagerd, komt om brood vragen en zijn woning is vervuild. Ze maken zich zorgen en trekken meermaals aan de bel. Uiteindelijk grijpt de politie in. Het echtpaar dat zich als mantelzorgers had opgeworpen wordt opgepakt op verdenking van oplichting. Co wordt ernstig verwaarloosd opgenomen in een instelling. Daar komt hij in korte tijd 8 kilo aan. Een half jaar na zijn opname overlijdt Co. De rechtbank in Middelburg veroordeelt het stel tot 1 jaar gevangenisstraf voor het oplichten van de bejaarde Co voor 2 ton. Het scheepvaartverkeer van en naar Antwerpen was dinsdag gedeeltelijk ontregeld. Er werd gestaakt door een aantal Vlaamse loodsen en de Vlaamse Redendienst. Er lagen zo'n 50 schepen voor anker op de Noordzee die de haven van Antwerpen niet konden bereiken.
En ook op de Vlaamse binnenwateren was er flinke hinder door acties bij sluizen. Vakbonden zeiden bij de VRT dat nieuw personeel betere arbeidsvoorwaarden krijgt dan personeel dat al jaren in dienst is. Een 64-jarige motorrijder uit Axel is dinsdagmiddag overleden bij een ongeluk. Op de kruising met de Nieuwe Dijk en de Vaarstraat in Axel kwam de man in botsing met een auto. Hij werd op straat gereanimeerd en vervolgens naar het ziekenhuis gebracht, maar daar is hij overleden aan zijn verwondingen. Honderden leraren in het Zeeuwse basis- en middelbaar onderwijs gaan de komende jaren met pensioen. Wat een schrikbarend gat veroorzaakt in het personeelsbestand. De sector heeft nu een kwartiermaker aangesteld om de problemen op te lossen. Het tekort is echt enorm. Dat er een tekort is aan personeel in het onderwijs in Zeeland is al lang bekend. Maar dat het zo groot is, dat is nieuw. Uit recente prognoses blijkt dat er tot 2030 320 voltijdbanen vrijkomen. Op basis- en middelbare scholen. Er komen plekken vrij voor de klas, maar ook de stoel van de directeur blijft leeg achter. Daphne Harthoorn houdt zich als kwartiermaker fulltime bezig met dat tekort. Een van haar belangrijkste taken: alle onderwijsinstellingen van basisschool tot HZ met de neus dezelfde kant op krijgen. We moeten ontschotten, dus niet meer op je eigen eilandje blijven, maar Zeeland breed gaan kijken van wat hebben we nou als provincie nodig om het lerarentekort aan te pakken en ook om ons als gebied aantrekkelijker te maken. De komende jaren gaat veel onderwijspersoneel met pensioen en komen er te weinig nieuwe leraren van de opleidingen. De nieuwe aanwas zal dus voor een deel uit andere sectoren moeten komen, de zogenoemde zij-instromers. En wat we nu zien is dat er op zich wel vraag naar is, naar plekken. Dus mensen willen heel graag als zijstromer in het onderwijs gaan werken. Maar we hebben niet zo heel veel plekken op scholen. Dus die plekken binnen scholen willen we heel graag gaan vergroten. Uniek is dat heel het onderwijsveld bij het programma van Harthoorn wordt betrokken. Van basisscholen tot HZ. Samenwerken in plaats van concurreren. Het kan ook niet anders, zegt ze. Het is een enorme opgave. En kijk, we kunnen aan verschillende knoppen draaien. En dat gaan we ook in dat programma doen. Kijk, we kunnen ons focussen op het aantrekken van meer leraren. Dat doen we ook zeker. Maar we zullen ook moeten gaan kijken hoe kunnen we het anders gaan organiseren. Kunnen we hulpmiddelen in de klas gaan brengen. Dus dat zijn ook dingen die we de komende jaren gaan aanpakken, gaan onderzoeken. Zeeland heeft er 2 nieuwe Tweede Kamerleden bij. Het gaat om PVV'er Patrick van der Hoef uit Filipijnen en de Middelburgse Anita Pijpelink, die Kamerlid is geworden voor GroenLinks PvdA. Ze zijn nieuw in de Kamer. Dat geldt niet voor PVV'er Raymond de Roon uit Aardenburg. Hij zit al jaren in de Kamer voor de PVV, maar komt liever niet in de media, dus is in Zeeland vrij onbekend. Volgende week voegt zich bij het rijtje Zeeuwse Kamerleden nog een 4e, Jacqueline van den Heel. Zij nam deze week afscheid, maar vervangt vanaf volgende week een collega van de VVD die met zwangerschapsverlof gaat. De Zeeuwen die deze week wel definitief afscheid namen van de Tweede Kamer zijn Joba van den Berg van het CDA, die met pensioen gaat, en VVD'er Chris Simons. Hij staat te laag op de kandidatenlijst om weer rechtstreeks in de Tweede Kamer te komen. 2 loodsen van een agrarisch bedrijf in Axel zijn voor een groot deel in vlammen opgegaan. De brandweer kwam meteen met groot materieel, maar concludeerde al snel dat het blussen van de 1500 ton hooi en stro in de loodsen dat geen zin had. Omdat we niet blussen is er minimale rookontwikkeling. Dus heeft de omgeving er op dit moment ook geen last van. En dat verwachten we ook niet de komende uren. Omdat er in het begin sprake was van een behoorlijke rookontwikkeling zijn er in de omgeving metingen uitgevoerd op gevaarlijke stoffen. Er zijn geen zorgwekkende concentraties aangetroffen. Dus voor de omgeving is er geen gevaar geweest. Door toedoen van de brandweer zijn het woonhuis en de 3e schuur op het erf niet in gevaar geweest. Zomaar binnenlopen voor een knipbeurt is er in Zeeland niet meer bij. Waren het woensdag nog de zorgen van de onderwijssector over het lerarentekort. Er is ook aandacht voor de lange lijst vacatures in de kappersbranche. En dat tekort is in Zeeland nog groter dan in de rest van het land. Op korte termijn een afspraak maken bij de kapper, dat wordt steeds moeilijker. De agenda's van de Zeeuwse kapsalons zitten nokvol en kappers hebben het drukker dan ooit. Jawel, je hebt heel veel haar, maar het is gewoon heel fijn haar. Ja. Hoe laat bent u dan vanmorgen al begonnen? Ik ben om 7 uur begonnen vanochtend. Dat maakt u lange dagen? Ja, dat maak ik zeker lange dagen. We hebben ook veel werk. Kappers in heel Zeeland hebben vacatures. Net als bij deze salon in Middelburg. 2, sowieso.
minstens 2. Ja. Dus u duwt nu het werk van 2 extra krachten er ook nog maar bij? Ja, eigenlijk wel. Maar ik vind het heel leuk. Dus het scheelt dan wel heel erg natuurlijk. Ook hier in Oost-Soeburg staan 2 vacatures open. En dat heeft gevolgen voor de klant. De klandizie hebben we hier. We hebben eigenlijk bijna te veel klanten. En die moet je neven kopen. Dus eigenlijk, ja, het is een beetje tegenovergesteld dan dat je normaal hebt. Normaal moet je reclame maken. Ook hier worden extra lange dagen gemaakt. En ze hebben nog een rigoureuze beslissing moeten nemen. Ze zijn op zaterdag dicht gegaan. Dus daarin hebben wij de zaterdag eraf gehaald. Ook voor de mensen die dus al in het kappersvak zitten. En tegen de zaterdag aanhikken met kinderen bijvoorbeeld. Dat die dus voor hun misschien wat meer aanspreekt ook om bij ons te komen werken. In heel Nederland is er een tekort aan kappers. Maar in Zeeland is het tekort groter. Er zijn hier nog minder jongeren. Dus eigenlijk wanneer je een staart maakt, zorg dat die goed strak is. Wij zijn dit schooljaar gestart met 1 eerstejaarsgroep minder. Dus dat is wel een krimp daarin. Hoeveel leerlingen gaat het dan? Rond 25 tot 30 studenten minder. Merk je nou dat er ook aan je wordt getrokken, omdat er zo'n tekort is aan kappers? Nou ja, je moet in de kapsalon wel wat meer meewerken en wat aanpoten inderdaad. Dus de zaterdag komen werken of een avond extra in de vakanties erbij. Studenten doen dat doorgaans wel. Daarbij merken wij wel dat ze soms huiverig zijn. Dat ze zeggen, ja, maar ik heb ook een ander baantje. Dat vind ik ook superleuk om te doen. Ik wil niet alleen in de kapsalon staan. Wil je dat ook na je opleiding blijven doen, zo twee banen? Ja, zeker. Ja. Dan, als het goed is ga ik dan 3 dagen in de kapsalon werken en dan 2 dagen in een kledingwinkel. Want zo blijf je allebei toch wel de dingen doen waar je passie bij ligt. Nu hebben we echt gewoon tekort aan leerlingen. We smeken echt om leerlingen. Maar als ze er niet zijn, dan komen ze hier niet. Dus het probleem wordt alleen maar groter, denk ik. Wat merken klanten ervan? Langere wachttijden dan normaal. En bijvoorbeeld als je een grote behandeling wilt voor kleuren, een koepselij bijvoorbeeld, dan zit je toch gauw een ochtendje. Ja, die moeten echt ver van tevoren door gaan plannen. Dus wij als klanten, wij moeten wat langer gaan wachten op onze afspraken dan? Op tijd plannen. Vroegtijdig boeken, dat is het beste. Dus dat is de enige oplossing dan. Verschillende BMW-bezitters in Zeeland blijken in de afgelopen weken het slachtoffer geworden van inbraken. Door een gat te maken in het portier wordt de auto geopend en vervolgens wordt die van binnen bijna compleet gestript. Nou, dit is een heel duidelijk voorbeeld van wat ze dus meenemen bij deze wagens. Het stuur, het heb hier ooit gezeten, nu niet meer, is weggenomen. Ze hebben netjes het buikje teruggedraaid, dat is wel heel tof van ze. De infotainment die hier aanwezig is, de tellers, de schakelaars, de bediening, alles wat met de airbags te maken heeft, zeg maar, hier is weg. En dat is op verschillende plekken in Zeeland gebeurd de afgelopen weken. Met steeds dezelfde werkwijze. Het wordt met iets scherps, het zij een knabbelschaar, een bijtel of iets anders, wordt de deur open gereten. Het lijkt wel een beetje op een kogelgat, hè, als je het zo ziet. Achter dat gat zit de deurmodule. Die deurmodule bestuurt alle andere portieren. En als je die wegneemt, dan is die blind. Nou, op dat moment kun je je gang gaan. Deze auto die in Heinkensand werd gestript zal in de komende weken hersteld worden. En dat loopt aardig in de papieren. In dit geval zitten we al op een ruim €12.000. Ja, dus dat zijn bedragen die behoorlijk de lucht in schieten. Jaarlijks worden er duizenden kilo's cocaïne onderschept in en naar de haven van Vlissingen. Ja, een topje van de ijsberg wordt lang gedacht. Hè. Wordt er gezegd, waarschijnlijk wordt er nog veel meer drugs worden helemaal niet ontdekt. Maar uit onderzoek blijkt nu dat de pakkans veel groter is dan gedacht. In een rapport wordt gesproken over een onderschepping van meer dan 50%. 2 jaar geleden onderschepte de douane nog 7000 kilo cocaïne in en naar de haven van Vlissingen. Dit jaar staat de teller inmiddels op 11.500 kilo. Totale waarde €860 miljoen. Tot voor kort wist de douane eigenlijk niet hoe groot het percentage is aan drugs wat hier nou wordt onderschept in de haven van Vlissingen. Een rapport toont nu aan dat meer dan de helft van de cocaïne wordt onderschept. We weten behoorlijk goed hoeveel cocaïne er wordt verbruikt in Europa. Deels op basis van enquêtes of op basis van onderzoek, maar deels ook op basis van rioolmetingen. Dat geeft een behoorlijk goed inzicht in wat er gebruikt wordt. Als je weet wat er gebruikt wordt en je weet langs welke havens het wordt ingevoerd, dan kun je ook behoorlijk goed afschatten wat er dus doorheen gaat. En als je dat dan weer vergelijkt met wat er wordt afgevangen,
Dan kom je op heel andere percentages dan men veel in beeld had. Als ik mensen naar vroeg en ik ook zelf in beeld had, dan dacht ik van nou 10-15% wordt misschien afgevangen en de rest is allemaal niet, gaat allemaal door. Maar als je dus deze som maakt, dan kom je uit op, er wordt wel ongeveer de helft afgevangen. Ook de douane kreeg het rapport onder ogen. We zijn trots dat iemand anders dat wetenschappelijk heeft onderzocht en dit laat zien. Wij gaan altijd voor de volle 100%. Dus iedere kilo die van de markt af wordt gehaald, daar gaan we voor. En dat is ook precies wat wij dagelijks doen. De straatprijs per gram cocaïne verandert ondertussen niet. Daarom werd tot nu toe aangenomen dat wat er onderschept wordt aan cocaïne slechts een klein deel is van wat er in totaal wordt gesmokkeld. Er zijn veel verschillende partijen die bezig zijn met cocaïnehandel. En dat betekent als de ene organisatie veel last heeft van de onderschettingen, dan moeten ze nog steeds op die markt, dus de groothandelsmarkt is het allemaal, concurreren met anderen. Dat betekent niet dat je zomaar die prijs omhoog kunt doen. Bijna 11.500 kilo werd er tot nu toe onderschept in en naar de haven van Vlissingen. En dat is goed nieuws, volgens Ter Haar. Je mag eigenlijk verwachten dat een behoorlijk hoog percentage is van wat er via Vlissingen geprobeerd is door te voeren. Dat betekent dat eigenlijk als dat signaal duidelijk komt van ja, de Vlissingen hoeven we niet te proberen, want daar gaat ook alles fout. Dan moeten we meer op zoek naar weer een andere haven. Zeeuws-Vlamingen die in het weekend en 's avonds met spoed naar de tandarts moeten, kunnen toch in Zeeuws-Vlaanderen blijven. Het plan om die zorg 's avonds en in het weekend te concentreren in Oost-Soeburg stuitte op veel kritiek. En tandartsen in Zeeuws-Vlaanderen hebben nu besloten toch samen spoeddiensten daar te blijven draaien. Omdat ze 3 kwartier rijden bij spoedgevallen te lang vinden. Het was gisteren Paarse Vrijdag, de dag waarop veel scholieren in paarse kleding naar school komen om steun te betuigen aan medeleerlingen die lesbisch, homo, bi of transgender zijn. Op Scalda was er een feestelijke fotoshoot waarbij leerlingen ook met elkaar in gesprek konden over het onderwerp. Een initiatief van schoolgenoten Anne en Esmee. Omdat er nog een hele hoop onbegrip en onwetendheid is over de LHBTI-gemeenschap. Zowel binnenschool als buitenschool, maar zeker onder jongeren. En we merken het zelf heel veel, dat er niet goed gereageerd wordt. En dat het gewoon echt nodig is om er aandacht voor te vragen. Want een school is pas voor iedereen veilig als je eruit de kast kunt komen en kan zijn wie je wilt zijn. Je hoeft niet per se begrepen te worden en het hoeft niet per se zo te zijn dat iedereen het geweldig vindt. Maar als er gewoon een beetje respect kan zijn, zou dat fijn zijn. Hier op Scalda in Goes werd niet veel paars gedragen, maar de actie werd wel gewaardeerd. Ja, ik vind het eigenlijk echt een hele goede actie, want ja, iedereen mag gewoon zichzelf zijn. Ook de Zeeuwse fracties van D66, PvdA GroenLinks, Partij voor de Dieren en SP gaven aandacht aan de LHBTI+-gemeenschap in Zeeland. Op initiatief van COC Zeeland ondertekenden ze gisteren het regenboogakkoord. Zo verbinden de 4 partijen zich met de belofte om zich nog meer in te zetten voor de Zeeuwse LHBTI+-gemeenschap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland de Week. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.